Dat past er zelf niet in, maar daar kan ze wel met rijden. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet is Klaas op een paard. Welkom in het museum. Ja, dat had ik er niet achter zocht, achter de spreuk. Alle machten, wat een locomotiefjes. En riekt het allemaal echt? Het kan allemaal rijden, hoewel nee, dat is niet waar. Er zitten een paar kartonmodellen tussen. Och, heden, jongen, dit is een pracht. Dit is echt verstaveren. Ja, en die voer naar Enkhuizen. En daar gingen de treinen, de goederentreinen op, want het was de kortste weg naar Amsterdam. Er was nog geen afsluitdijk toen die voer. En ons eigen station nog, toen het in de volle glorie was. Kan je ook heel mooi op deze foto zien hoe dat daar lag. Met het fotovuurtorentje ervoor. Prachtig dat iemand dat de moeite genomen heeft om dat ook nog even te bouwen. De man die maar wel een kraas hebben. Dat is de trein waar ik vroeger met naar school te ging. Dat is het rode dieseltje wat hij jarenlang gereden heeft. Dat was altijd een pracht. Het schommelde en deed en van die harde banken. Geweldig. Hupsakee, daar gaat hij. Och, heden. Wat mooi. Ook prachtig mooi beschilderd. Net alsof ze al jaren druk binnen. 23 jaar is hier aan gebouwd. 23 jaar? Ja. Verschrikkelijk, verschrikkelijk. Wat een werk. Nou, het is een pracht. Het is een pracht. En knipperlichtjes. Dit staat nog een heilige beeldje. Dit is een geweldig museum. Ik heb vroeger ook een treintje gehad. Ja, die ook een beetje nostalgie dan. Ik voel me echt niet thuis op een bankje. Ik ken het rijbewijs wel weer het raam met gooien. Nou. Iedereen die ken niet van mij wel heen. Er is geen straf in ieder geval.